Een goedenavond dames en heren, welkom bij een nieuwe aflevering van Dungeons 3. We gaan weer verder bij de game waar we de vorige week zijn gebleven. En we hadden toen meegemaakt dus dat er een hamer aanwezig is die zo hard doordreunt dat die bij ons in de dungeon te voelen en te merken is. Dus we gaan kijken of we hem kunnen uitschakelen. En dan hopelijk dat we dit level in ieder geval in deze aflevering kunnen afronden. Even kijken waar we allemaal zijn gebleven. Goud waren we bezig. Al onze poppetjes zaten we, ja, redelijk. Ja, we waren allemaal bezig inderdaad. We waren bezig met traps, geloof ik, als ik me niet vergis. Even kijken, dit waren allemaal het upgraden. Daar hoopten we natuurlijk dat er nog meer evilness. Dat moeten we hebben natuurlijk. Waar poppetjes. Spieken. There are enemies in your dungeon. Kijk, het komt mooi uit. Kunnen we gelijk alles maar bij elkaar pakken. Oh ja, joh, bezig met al die traps te plaatsen. Ja, klopt. Daar inderdaad naar binnen komen. Dus plat te kunnen gooien als ze binnenwalsen. Dat klopt inderdaad, ja. Nou ja, verder hadden we een beetje problemen met goud. Het goud liep hier op zich aardig hard. Kijken, minions kunnen we, die hebben we wel in de max. We kunnen wel een aantal poppetjes erbij maken. Maar Talia als eerste. Daar hoeven we niet veel meer te doen. Die hadden we, dat is een graveyard met onze zombies. Die liggen hier overal. Kijken naar de werkplaats waar we lekker bezig gebeuren. Een lekkere grote plaats waar de monsters konden slapen. Eens even kijken wat we nog meer hadden. Die vortex. Onze mana kamer, de Arcadian. Lekker. Zo, steeds met het goud. Oké. Hey, Talia, did you really think I didn't have another race up my sleeve? I had a De hamer second ging iedere keer harder. hammer built. It will tear your dungeon apart. En Move it, we man. hadden er Another eentje al one of gemold those inderdaad. things? Ah, damn it all En hij heeft anyway. een nieuwe Get gemaakt. ready En for dan komt hij hier impact. waarschijnlijk dan With a nog een kaboom! beetje dus. The second death hammer hit on the ground and sent its Nee. destructive waves toward the dungeon. The dungeon heart groaned under the blow. This death hammer also had to be destroyed quickly in order to save the dungeon heart. Just to make sure nothing happens to my poor little hammer, I also built an SLD-26 magical tower shield generator. So knock yourselves out. Generously, the foolish dwarf king grimly revealed the safety mechanisms to the listening and taking notes evil. Before the second death hammer could be turned off, a team would have to land on Endor. I mean, the eager for a Star War evil had to destroy the magic shield. Right then. First, we'll destroy the magical tower, and then Death Hammer number 2. No problem. We're good at breaking things. Oké, goed. Dingen hebben amper schade gekregen, dus we gaan gewoon naar boven. Dan gaan we eens even kijken wat we kunnen doen. Talia kan ook omhoog, nee nog niet. Die wel. What can I do for you? Nou, wat we gaan doen, Talia, kom maar eens even mee. We gaan eens kijken wat we kunnen doen. Oh, kijk eens aan. Ow! Is nog meer? Nee, is niet meer. Nou, we door. Kijken wat we nog meer kunnen vinden. De monsters nou een beetje zitten trainen. Alles is pas level 1 tot 2, 3. Niks tot 4. Want we hebben inderdaad met de eerste hamer hebben we al aardig wat schade Heroes want to geleden. attack one of your islands of evilness. Wat?
is hij al daar? Nee, hij is daar nog niet. Laat het gebeuren. Everything must die. Hoppa. Slangetjes voor. Wat voor boekje hebben we hier? Hoeveel een? Oh ja. Excuses live. I knew you'd Dan need pakken. evil triumph. Wil je hem niet? Zeg nou. Nee, nou dan. Pak hem maar. Je weet wel. Bijna voor serieus. Een bug je nou gewoon en dan kan je hem niet eens pakken. Ja? Oké, nog niet. Wat zit hier? Krijgen wij hier een evilness uit? Lukt dat? Vast wel. Hoppakee, hou er nog eentje bij. Onze evilness gaat stijgen als een gek. Yes. Anders, ja toch? Nee, dat is niet zo anders. Tot daarheen. Lopen, lopen, lopen. Uh-oh. Dit was hamertje 1. Kijk, dat alles een beetje geheeld wordt. Dan kunnen we naar verder. Ik weet niet of de zombies ook geheeld worden, geloof ik niet. Dan maakt het niet zoveel uit. We kunnen in ieder geval weer door. Even kijken. Talia heeft 450 nodig. Ik wil liever eerst wat meer monsters erbij hebben. Laten we bezig zijn met Talia. Die kunnen we wel doen. Research. Poof and away. Goed, dus dat is dat portaal wat we kunnen pakken. Mooi. Wat we ook hebben. Dit heen. Wat gaan we hier vinden? Oké, mooi. Lekker. There are enemies in your dungeon. Dat dus. En ze zijn al dood. Lekker. Niet erg, we hebben ons portaal nu. Het portaal is nu in ieder geval al bezig. Dus ja, het portaal is niet echt bezig met staan in ieder geval, want het blijft gewoon actief.
Oké, dus de zombies healen alleen in de graveyard. Oké. Duidelijk. Nou, we kunnen we veel monsters erbij maken. Banshee, we're screaming at this time of day. Ignore hem. Even kijken. Melee fighter who deals area damage in an area in front of her and slows all affected opponents. Oké. Ik ben wel benieuwd hoe die is, dus we gaan er een paar maken. Goud en dergelijke wat ik zie. Oké, dus hier komen die dames in te zitten. Hier komen die... Wat is het? Onze... Even kijken. Onze Benji. Oké. Afgeladen. Allee, nog 54. Wat hebben we hier? Onze monsters te improven. Eigenlijk geen slecht idee. Nee. Laten we dat eens doen. Ja, dan kunnen we hier niks. Wat is dit? Work faster, you sissies. Unlock the magic room spell, which increases a single room. Oké, dat is de efficiency verhogen, ja. Ik heb meteor shower, dat is hier, ja. Meteorregen. We hebben momenteel niks aan. Hier nog veel goud. Want dan zijn ze niet eens bezig. Waar zijn ze? Want waarom... Oké, hier. Ah, hier zijn ze bezig. PD-bedrag 1039. Dat is dus weinig tegenover wat we al hebben. Er liggen wel een paar PD'tjes mee. Laten de PD'tjes maar voor doorlopen in ieder geval. Dus kunnen we de evilness weer een beetje afwachten om te kijken of we daar wat uit kunnen krijgen dadelijk van de extra. Kijk, het volgende hammer strike hoeveel 35 seconden. Toen net zaten we net over de 1000 damage heen wat de hammer deed. Dus even kijken wat hij nu doet. Goed, dus komt hij met 1 tick extra, dus iets meer damage. You got lucky with the first death hammer. The second will destroy a dungeon. 3. 4. 4. Oké, nu 4. We hebben al wat schade geleden. 4 keer 250 is dus 1000 inderdaad. Valt nog te overleven. Even kijken. Oké, 200 eindig. Hoe vaak kunnen we dat doen dan? Damage, life, energy. Oké. Goed, we gaan weer naar boven. Moeten we even alles selecteren. Ik vergeet iedere keer dat dat gewoon zo kan. Valt me eigenlijk niet pas op weer. Even kijken, dan kunnen we door het portaal en dan komen we hier. What can I do for you? Nu gaan we weer door. We kunnen hier dus nergens langs moeten, dus helemaal oplopen om aan de andere kant te komen. Oké. Dan komen we net terug. Kunnen we nou alweer? Ja, dus. There are enemies in your dungeon. Ja, ik ben al onderweg. Of zijn ze alweer dood? Ze zijn alweer dood. Het is bijna voor niks gegaan. Nou, dan gaan we via deze naar buiten. Het zijn toch korter. Het zit toch gelijk hier. Laten we hier daar dan om te lopen. You desire? Dat is nog wel wat handiger. Of niet dan? 450 totaal, ja. Oké.
de double key. Improve the creature's chance of crit damage. Oké, ja. What? Pakt Talia die of niet? Nee dus. Waarom pak je die niet? Command me. Oké, jawel. Mooi. Time to take out the trash. Destroy Yeah. them all. Oké, ja, prima. Hoe komen we bij die derde hamer? Of tweede hamer? Vraag hem eigenlijk af. Toch die kant op. Hoe moeten we lopen dan? Ah, Snap het niet. Lopen ze dan hierheen, dus helemaal. En dan hier langs, maar dat. Nee, dat kan toch niet? Moeten ze helemaal hier lopen en dan, hè? Ik snap het echt niet. Toch hier, en dan. Hier omhoog. Oh, en dan helemaal zo. Ja, duidelijk. Oké. Zo dus, ja. Oké dan. Oh, wacht maar hier. Talia upgraden. Doe eerst even. I am invincible. Well, Nee. almost. Nee, ook niet almost. Hou je mond. These cowardly dwarves have actually blown up the bridge. I mean, it's good news, though to be feared that greatly, but how are we gonna get through there now? Een soort van spraywave-achtig iets. Increase the damage of creatures. The creature does. Ah, oké. Pak maar. I want Tanos's head. Oké, maar hoe komen wij daar dan over aan? De brug is dus kapot. Oké. The half-blind evil had yet to find another way over the demolished bridge. Had it even really searched for one? Needing an alibi, they quickly sent a few creatures swarming out as a vanguard. The having to look around evil's army had discovered a stone heap. Just a little brute force, and it would fall into the ravine to form something like a bridge. Weg ermee. Zo. Oké. Lekker. Laat ze even een beetje healen. Oh ja, kan ik ook nog een leveltje ook doen. Nou wacht, laten we de rest een leveltje doen. Zo Talia dadelijk natuurlijk flink voor op de rest, waar de rest wat meer is. We kunnen beter zorgen dat de rest wat meer heeft dan dat Talia dadelijk gewoon te veel overheerst. En ja, dan is het zodra Talia dood is, dan houden we het op. Dat moeten we niet hebben. Hop, volgende dorp. Dit gaat wel lekker. Hoi. There are enemies in your dungeon. Zijn allemaal door. Mooi. Scheelt weer. Oh, doe maar nog niet. Nee. Kom eens hier.
I knew you'd need me. We helpen dat dan ook inderdaad. Klikken. Ja. Dat vraag ik altijd. Ze zijn gewoon standaard geselecteerd. Ja, oké. Duidelijk. Waarom worden onze handshies niet geheeld? Omdat we weer de grave verder moeten om te kunnen healen? Ja, dus. Eigenlijk logisch hetzelfde. Goed, wat hebben we hier? Oortjes. Tijd 13.500 gold in totaal. We zitten bijna. Ja, we zitten nog daar. Het schiet ook wel lekker. Maar healing. Kijk, zombies. Werkt dat? Oh, het werkt. Perfect. We zijn de Jezus. Healing zijn we niet nodig. Meer. Deze loopt lekker door. Heel mooi. We wachten tot iedereen weer healed is. En dat is bijna. Nog één Banshee die nog moet. Of twee, ja, twee, drie. Oh, alle drie nog. Oké, ja, dan laat maar gaan. Laat maar even gaan dan. Alle traps zijn in ieder geval klaar. Dus daar komt niemand meer doorheen. Even kijken. Niet dat we hier nog wat missen dadelijk. Vast niet, maar. We houden nou eenmaal van opgeruimde plekjes. Clean spots. Liever allemaal netjes dicht. En alles wat dicht is, dat doen we ook dicht. Of alles wat dicht kan, doen wij ook dicht. Zoals extra gangetjes die veel te breed zijn, bijvoorbeeld zoals die. Kijk, dit is helemaal klaar, dus dat kan ook al dicht. Doe alles wat dicht is. Wat hebben we hier dadelijk? Dat zien we zo. Die kan dicht. Where number 1 failed, number 2 will succeed. Prepare the Death Hammer! Ja joh, geen probleem. Even uit joh. Ik ga je niks meer bereiken in ieder geval. We hebben hoeveel schade gekregen. Dungeon Heart is nu, ja, maar veel. Nou, eentje meer is geweest inderdaad. Oké. Payday. Jee, betaaldag. Gezellig. Nog weer betalen. Goed, dat wordt dichtgegooid. Klaar mee. Die kan helemaal dicht. Ach, die kan niet dicht. Wat is er met die opening daar nog? There are enemies in your dungeon. Yay! Ik hoef eigenlijk niks te doen. Alle traps doen het werk. Even kijken, werkt dat? Als we nou eens een dooie pakken. Die dan in de... Oké, niks meer dus. Oké. Dan laten we liggen.
bezig. Daar zit ook nog goud. Er kan nog genoeg goud. Moet alleen eens fatsoenlijk weggehaald worden. Nou ja, daar zijn ze mee bezig, dus het zal wel goed komen. In ieder geval. Kunnen we upgraden. Dat kost 250 per. Oh. Die nog. Die nog. Die moet 400, 550. Dan gaan wij naar boven. Drop me on the... Ons portaal is weg. Bleh. Give your orders. Oké. We gaan daarheen. Begin maar te rennen, hè. Ach, ze zitten gewoon. Ja, die tweede toren neerhalen. En dan hebben we hier de shieldstone. Die dus weggaat. Ja, waarom blijven die staan? Who do you want dead? I am the Queen of Evil. Door die zombies het niet. Dan zijn dood. Oké. Who do you want killed? Ho, hey ho, Talia doet het zo. I am even stronger. Ah, dat klopt. Ik heb je een level gegeven. Dat is helemaal correct. Off my SLD-26 magical tower shield generator! Hey, Grimly. Your toys break easily. My pals barely got their hands on it and it broke. So, people, let's have a look at this second death hammer, shall we? Keep your hands to yourself and I'll bite your fingers off your goddamn wench. Right, men, prepare the death hammer! Grimly seemed a little desperate upon seeing the occasionally gigging as a stand-up comedian evil turned out to be a brilliant strategist. It relentlessly sent its armies towards the second death hammer. Flikken upgreren. Ja, die gaan de dungeon in. Dan overleven ze niet. Gaat u maar. Kom maar even kijken. There are enemies in your dungeon. Ja, maar die overleven het niet. Die zijn dood. Doei. Rechterwee. En door. Zo, daarna nog een toren met weet ik veel wat. Eerst die samen, de pieten wij of snel. Bijna geen moeite Oh, these things are pretty fragile, aren't they?
Grimly, I think I accidentally broke both your hammers. I'm so sorry. I'll strangle you in my bare hands, girl. You god's damn disgusting. In order to make sure we don't have to cut out all of Grimley's cursing, I'll just take over here. The brilliant evil had succeeded. The second dwarven hammer was also history, and its army marched inexorably towards the dwarven town of Steelsmith. Something else permeated the smell of metalworking that wafted from the city towards the dungeon. The smell of the dwarves' fear. For good reason, too. We're going to tear their city apart. We could still return to the side of good. Let me think about it for a second. No. No. Dat nu ook. Maar kijk. Terug naar de good side. Nee, maar hier. Kunnen we hier nog wat doen? Nee, niet echt. Dat zijn allemaal het hoogste. Dat loopt al. Dat zijn het aantal monsters. Hoeven we niet te upgraden, hebben we al gewerkt. We vegen overal zo doorheen. Dan gooi je die wel omhoog. Dat ook de goede kant op. Traps hoeven allemaal niet gemaakt te worden. Het zou wel leuk zijn. We gaan gewoon een deur plaatsen. Geen idee waarom. Het is leuk. Even kijken voordat je de dungeon inkomt. Moet je door 8 deuren heen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dat heb ik weer. Zo doe ik het alweer. Ha ha ha. Hoekje met goud. Leuk. Hammerhand. Oké, Hammerhand is dus dit. 1, 2, 3. Wat? 3 stuks. 3 hamers. Inclusief nog een dikke defentoren. Oeps. Oh, damn it, you always have to be in such a hurry. Ja. But just completed Sorry my that surprise. You know that all good Supplicate. things come in threes. Yeah. Honestly, do you have another one of those damn death hammers? A death hammer? Ha! I have 3 death hammers! What? The whole thing times 3? Not very imaginative, if you ask me. You are so... Stop! Hammer time! Together, the 3 death hammers had a lot more power than a single one. It would certainly be better for the dungeon heart if they too were quickly put out of action. Dat deed inderdaad wel aardig wat damage. Oh jee. Zal je nog een... monsters moeten nog een upgrade geven en dan moet ik... Ja. Komt helemaal goed. Dan even een bandje maken doen. Goed versniffelen. Bijtjes kunnen teleporteren, nice. Kijk, There are enemies in your dungeon. Ja, jullie zijn toch wat in de hoofd. Ga weg. Hier hoor je. Kunnen wij het portaal nu in één keer neerzetten of gaat dat niet? We zijn hier al geweest. Nee dus. Oké, dus we komen iedereen weer even oppakken. Dus dat doen we even nadat we weer een beetje dat wij hebben gedaan.
pakken. Daar bovenin dieven. Hup. Hier dieven. Hup. Boven toe. Hoi. Zijn we er klaar voor? Want we gaan ervoor. Ach, gezellig, hoe komt daar aan? Kijk, een bezoek. We gaan een bezoek verwelkomen. Here we go. Payday. Ja, die PD wacht maar even. Nu geen tijd voor. Nu is het tijd op het torentje te mollen. We lopen al aardig vooruit. Nou, en de tussentijd kunnen we weer lekker de monstertjes een upgradeje geven. Ze gaan er een paar level beter uitzien of wat? Of zie ik dat nou verkeerd? Nee, ik word van een onderweg, moet we lopen heen. En hoe traag zijn we? Ja, is iedereen daar? Yes, oké. Goed zo, even een beetje bijhielen. Let it go, let it go. Fight with your soul. Ja, daar gaan we. Dit was hamertje 3. Die gaan we het torentje in. Die zal ook wel zo weg zijn. Hoe doen we dan? Wachten we nog één van deze upgradeje af. Ja, wachten er nog eentje af. Geven de volgende monsters weer even een boost in hun healing en alles en zo. En dan gaan we dan voor de toren. Even kijken, dan upgraden we die nog wel een keer. Ready, set, go! Knal die handel. Oh, wacht. Oeh, dat is niet zo fijn. Die deed aardig damage. Ja, dus. Healer boys. Go. Hop, weer eentje erbij voor jullie dan. Of ik ga even terug. Ik denk dat dat wel. Enemies have entered the dungeon. Ja, dat weet ik. Maar dat maakt ook niet uit. Overleven ze toch niet. Goed, als ik nou even vlug hield, dan kunnen we in één keer door. Voornamelijk die oude dozen Banshees. De 3 zombies waren al dood? Oké. Komt door eentje.
beetje aan. Brains. Brains. Ik wacht dat alles een beetje geheeld is. Maar ik wil ook niet te lang wachten met die, want anders moeten we dadelijk weer helemaal de hele zooi gaan lopen. Daar heb ik geen zin in. En ik denk dat wij ook gewoon nu gaan. Of niet? Even kijken. Ja, we gaan gewoon. Hup, go. Ja? Heel maar inderdaad. Doe maar. Hier hebben we hier al. Tenminste nog een portaal kunnen gebruiken. Voordat we daar weer de pokken aan hebben moeten lopen. Want ik had echt geen zin om de pokken net alweer te gaan lopen. Dus kunnen we dadelijk zo te zien weer even 2 upgrade's geven aan de healing en de strain en dergelijke. Dat is alleen maar mooi. We z'n allen verzamelen op de brug. Even blijven staan jongens, foto. Nee. Even kijken. Geef jullie een leuk upgrade'tje. Hoppa, life energy 53%, nu damage 21%. Aan de goede kant op. Talia's, level 6 van de 10. Verder vind ik nog niet dat het nodig is. Maar dan gaan we zo achterkomen of het echt zo is of niet. Heyday. Voldoende is geweest. De poort was open. That's the way you want it. I'll take care of you myself. For death and glory, the horn of Grimly Hammerhand shall sound in the deep one last time. Men, let this be the hour when we draw swords together. Now for wrath, now for ruin, and for Red Dawn! Your final hour has come. You pay for this, you damn brat! With these words, Grimly the Dwarven King breathed his last. Ah, he's dood. A well-earned victory for evil. Ha! All the legends and stories that revolve around good heroes. Utter nonsense. In the end, evil will always triumph. Time to enjoy my victory. Victory dance. Talia, what have you done? You killed Grimly. I will have to punish you for this. Stay where you are. I'll be there in a couple of hours. Is that a challenge? Apparently, Tanos was anything but enthusiastic about his foster daughter's deeds. The insightful evil knew that a confrontation was not yet advisable and ordered Talia to travel west, always
west. We could always wait for Father and try to explain everything to him. Oi, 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 oh, come on. Even my good side can't be that naive. He'll skin me alive if he gets his hands on me. There's no way I should get anywhere near him until his anger has cooled. Oh, unfortunately, I'm afraid I have to agree with my evil me. We should let the grass grow over the whole thing first. Oh, good and evil in agreement. A rare stroke of luck, I'd say. So, it was time to run. Oké. Dat was hem dus voor deze campaign. Here, the only problem was, as usual, his own death. After the Dwarven King Grimly suffered a premature death at the hands of the hero-beating evil's armies, the dark elf Talia got herself out of dodge. She took the evil creatures and retreated into the tunnels and mines of Steelsmith, which were connected to the most remote places in the world. The hasty departure proved to be very wise indeed, for shortly afterwards, Tanos appeared on the scene, and with him, a mighty army of good. When he found his dwarven friend's lifeless body, he screamed his pent-up anger out into the world, as overly emotional heroes are often prone to do. A few hours later, Tanos gathered with his 2 remaining comrades and commanders in his tent. We will now repeat approximately what was said. I, the evil will destroy us. We are lost. Wail, wail, and so on. In the end, Tanos called his fellow soldiers to order and commanded them to return to their respective empires and strengthen their defenses. So it was time to do what all good folks do: hide themselves behind thick walls in fear and hope that the storm would pass them by and hit the others. How exceedingly honorable. In the meantime, Tanos sent out some spies to track down his evil student. The Dark Elf had, by then, beaten her way through the mines of Steelsmith, accidentally awakened an army, and fled from a whip-swinging demon. The usual stuff that happens when traveling through dwarven tunnels. At least they had left Tanos and the armies of good far behind them, and now moved almost unmolested through the countryside, determined to continue spreading chaos and horror. Oh, vogeltje. Bzz, weg. Goed, new rooms and creatures. The end of Burger's End. After Grimly's inglorious end, the insidious evil's army had gone through the mines of Steelsmith to escape Tanos' armies and his wrath. The old shafts brought them close to the busy town of Burger's End. Even kijken, new rooms and creatures. Don't allow any enemy to reach the city in the mission. The end of Burger's End. Okay. Brewery. Brewery is your little snutch Orc and Nagas brew beer, which your level 5 and above all creatures want to drink regularly. Oké, ze willen graag een biertje hebben. Komt erop neer. Melee fighters with area damage. When destroyed, the goblin pilot can still save itself and flee. Oké. Mooi. Dan gaan we die ook nog eens even doen. In ieder geval aan het begin in het volgende level. Ik ben benieuwd wat we dus nou weer gaan krijgen voor map om in te spelen. Talia and the all-devouring evil's army had left the mines of Steelsmith behind them, far from Tanos and his henchmen. The tunnels brought them close to the city Burger's End, in the Empire's hinterlands. Burger's End was known for its voracious heroes. More specifically, their appetites were wait for it, dairy. They ate so much that the city had to be supplied with food from the surrounding area on a daily basis. True story. These gluttons are going to be easy. Onwards, creatures of the deviant evil! Give these gourmands their just desserts! This hasty attack wasn't the best idea, as the what is cannon fodder for evil's creatures all too quickly found out.
These well-fed warriors proved to be exceedingly powerful and dismembered the advancing horde with terrifying speed. That could have gone better. Naturally, a battle like that can work up an appetite. Luckily, a transport full of food showed up shortly after the clash. The wheels quickly turned in the deceitful evil's evil brain. What if those deliverers were to have an accident on their way to the city, and the city suddenly ran out of food? It giggled a treacherous little giggle. Those wood piles could be used as a roadblock if they were put into motion with a few hefty blows. That would make transporting that food even more difficult. Okay, then we'll starve the pigs out. A brilliant plan. Do we have to do this? I feel so bad about killing Grimly. Oh, I'm surprised. I thought that evil act would finally extinguish the good part of me. I guess I'll just have to put up with you for a while longer. These schizophrenic monologues are really annoying. They prevent me from saying so much more. Not the worst thing when I look at the reviews of the last game. What? How dare you? Talk about cheeky. You haven't heard the last of this. In its boundless genius, the prudent evil had provided Tanya with a few gobberbots whose combat strength would prove extremely useful. They were just, wait a minute, where are they? Yes! They were supposed to be delivered yesterday, but the postman just left a note at the dungeon entrance saying that I wasn't home. I was here the whole time. Oh, how I'd love to work with professionals. Just once. Professionals. Just once. Take a deep breath. Remember what they taught you. You don't want any more of those electric shocks. Fine. And so, the bad-tempered evil quickly threw 2 gobberbots into the dungeon. Then it went out to find that postman and beat the living crap out of him. Okay. Oké, dat zijn er dus. Duidelijk. Hideout. Is er een soort van slaapplaats dus. Oké. Die moet wat groter worden. Denk ik eigenlijk. Ik geloof dat ik dat best wel heb met de game. Dat ik het nou continu al heb. Dat wil eigenlijk zeggen niet zo al te denderend veel. Ik heb het idee dat het eigenlijk best wel veel moet zijn, maar ik geloof dat er qua ruimte echt wel meevalt. Kijken, dit is een schatkamer. Die maken we even groter. Hop. Dat wordt voor een nieuwe schatkamer. Klaar. Nog meer erbij. Wolfing gewoon even uit. Hideout. Kijk, kamertjes maken. Uh-oh, a spider nest has been unearthed. Dat is een spider nest hier. Okay. Ben ik wel benieuwd naar. Ik doe het niet zo te zien. Als dat alles was, dan heb ik niks te vrezen. Vrees ik. Oh. Nou ja, als dat alles is, dan houdt het best wel op, denk ik. We zorgen dat we alles een beetje bij elkaar krijgen hier.
Zo. Graag die hem open. It's payday. Yay. Handig. Schaatkamers hier verder. Uitrijden. Meanwhile, even the gluttonous heroes of Burger's End had noticed the constant rhythmic thumping sounds coming from underground between chews, and sent scouts and combat troops out towards the dungeon. Ah, these stuffed pigs will be a piece of cake. We could also deal with them peacefully, couldn't we? That was a noble thought from the good Talia, but the heroes of Burger's End were not choosy about what they ate, and dark elf fingers were considered a delicacy. Oh, disgusting! Right, let's roast these pigs. Oh, good call. Ja, de goede kant op. Oké. Klein kamertje naast. Andere monsters. 5 bij 5. Enemies have entered the dungeon. Ah, oké. Nee, hè? Dan ga je dat niet. Where are you taking me? Hoi. Ouch! Spiders have Yeah, spread wow. throughout the underground. Show him. Dit is niet fijn. Where are you taking me? Voorbereiding. Take that, you worm! Golfin aan. Ja. Even kijken. Die golfin gewoon aanlaten. Dan kunnen die namelijk gewoon ook meteen daar neerleggen. Dat is beter is om te doen. Hop. En dat houdt weg. Sneller kunnen, hè? Het is langzaam. Sneller dan je hebben kan.
die zouden we ook uitbreiden. Dat kunnen we hier gaan doen. Oké. Workshop. Nou, in ieder geval de voorbereidingen zijn in ieder geval nu gedaan. En ik zou zeggen, dit was hem weer voor vandaag, voor deze aflevering. Ik zou zeggen, tot de volgende keer. Like deze video, abonneer op mijn kanaal. Volg me vooral op de social media die je kunt vinden in de beschrijving hieronder deze video. Zodat je op de hoogte blijft van de nieuwe afleveringen die online komen wanneer er weer een livestream is. En dat was hem weer. Laters!